Ulbe Bronsma waard verliezen in maart onsteld als skipper op de Uterstriet van Langwaar. Daarom vooral gingen heel wat strubbelingen. Maar Bronsma kon beginnen als skipper. Nou, na 2 seizoenen is er toch een eindkaam om zijn skipperscarrière op Langwaar. Juste Joen kreeg hij watskip tijdens de evaluatie. Ja, dat had ik net verwacht inderdaad. Nee, zeker jongen. Ik bedoel, ik weet het begin ik ook maar de intentie van er moet een aantal dingen absoluut oors. Anders dan heb ik er überhaupt geen zin meer in om na een seizoen er weer energie in te steken. Ja goed, als dan de mededeling is, dan is het klaar. Is het prima. De commissie zei dat Bronsma hem net een oorspraak aan houden had en dat de wichtigste reden is van zijn ontslag. Een van de zaken die erin mooi speelt is dat Bronsma dit jaar geen trainer van het team van Roy Heiner mee heeft op het scootje tijdens de wedstrijden. Die hier in Langwaar in het voorseizoen traint. Maar nevens Bronsma wie er hele oren redenen van zijn ontslag. Ja, klopt dat. Als we door afspraken hebben en door kansen naar uitrekening, dan denk ik van voor mij is dat helemaal net aan de orde. Ik weet van Gerhard dat hij in maart al uit Langwaar een sms'je aan had. Heel bevallend, ja, geen schipper meer, wist ook beschikbaar. Dus ja, ik bedoel, dan kun je het door rekening houden, afspraken, maar van mij gaat het dan helemaal aan het door. Het seizoen moest nog beginnen? Het seizoen moest nog beginnen en wees dan eerlijk. En steeds dan werd op stiert, ga je meer aan. Op een site van Langwaar staat dat de partijen niet goed is uit elkaar gaan binnen. Maar of Bronsma dat ik vind? Leuk en teleurgesteld, absoluut, ja.